mooi baantje aan jou. Ja, vind je? Ja, ik moet niet klaaien. Ja, ik ben met de scout bezig. Ieder jaar in 4 november dan moeten de scoutsletten in mijn rayon en bij horen rayon beheerders ik moeten dan skiën wezen, hekkelen wezen. En nou ja, wij doen dan na 1 november beginnen wij te scouwen. En dan controleren we de scoutsletten. Normaal gebeurt dat met een helikopter en dat doen ze vroeger al verhinnen bij mij ik. Alleen nog, ik heb wat vliegangst en ik doe net in die helikopter en dan moest een collega het altijd van me doen. Nou ja, dat is toch wel een belasting voor zo'n collega. Die moet dan weer apart bij mij in het gebied verlenen en hij kent het gebied net, ik ken het gebied wel. Dus ik heb vorig jaar in mijn baas zijn van ik wil het eigenlijk wel eens vanuit de grond proberen. Op een andere manier ronnen. Ja, en toen zag ik de rottenvangers op deze quad rijden en toen dacht ik, hé, dat is een idee. Laten we eens op een quad proberen. Dat, nou, hij maakt mooie waarden bij en hier in de natuur is net een rare baan dan net. Riet het wat lekker? Ja, het riet heerlijk. Ja, ja. Het is laar comfortabel. Ik krijg zelfs geen koude vingers net, want er zit handvetverwarming op en zelf het gas, dat wordt maar de tommel onderdrukt. Daar zit ik verwarming op, dus koude vingers krijg ik net. Het is heel luxe. Ja, het is heel luxe. Vind je het mooi werk? Kou op zich is hartstikke mooi werk, ja. Want wat vind je er mooi, jongen? Nou, luister je maar. Ja, als dat ding draait dan is het lawaaiig, maar als je in het veld bent, het is toch prachtig mooi hier. De ganzen zitten hier in het veld en ja, de stilte zonder de rust en het buitenwezen, dat is toch prachtig mooi. Ja. Hoe ligt het? Nou ja, zat je hem sjoggen, dit zit er ook maar in. Dus deze boer moet nog wel even aan de gang? Deze moet nog aan de gang. Goeie. Hoi. Ben je maar onderwand? Wij fietsen naar huis. Ja. Waar hebben jullie het dan over of zo op de fiets? Over van alles. Ja, games. Games? Ja. En hoe vaak doen jullie dat dan? Nou ja, ja. Elke dag. Wel. Nou ja, niet iedere dag. Nou ja. Nee? In ieder geval niet te lang. Huiswerk. Ja, maar ja. Lukt het een beetje om je dan toch het huiswerk te gaan doen? Ja. Ja. Voor mij wel. Ik mag niet eerder computeren dan dat ik mijn huiswerk af heb. Nee, maar dan kun je toch een beetje stiekem, nou ik ben klaar. Nee, dat lukt niet. Nee? Nee. Ik ga altijd controleren. Dus. Ja? Ja. Jullie worden streng in de gaten gehouden? Ja. Nou ja, streng. Ik niet. Nee, nou ik wel. Ik denk altijd wel zelf van eerst mijn huiswerk moet maken. Oké. Wat zijn jullie keurige jongens? Ja. Net hoe je het zegt. En meisjes? Nog niet. Nee. Voorlopig houden jullie het bij gamen? Ja. Ja. En dit voor hier? Dit is voor hier. Nou, ja.
Ik hier eerst is. Het werk is dien, ik viel me vrij. Zo'n hij en de laag is naar mij. Het is een heerlijke rij. Waar zo best en hoe stoot zij is net hier, nou was veel en je maakt een heerlijke rij. Likt ze nou maar praten, want ik vind die achtzak Chris. Haast de tiene gaten en dan het neer, dus dan moet hij niet dus. Wat is die, ik viel me vrij, zo'n hij en de laag is nooit maar. Het is een heerlijke dag. Ik ben Theo en ik zit in Heer. Ik zit in Heer, ik zit in Heer. En ik ben Theo en ik zit in Heer. Samen met mijn mokkeltje Ilse. Nou, dat wie hem.